Meer dan 689.000 gram cocaïne is tussen januari en april in beslag genomen door de justitiële autoriteiten. Dit vertelde Milton Bisschop, vertegenwoordiger van de Narcotica Brigade, eerder deze week tijdens een persconferentie van de korpsleiding op het hoofdkwartier van de organisatie aan de Duisburglaan. De politietopper verklaarde dat de Narcotica Brigade binnenkort meer verdachten op de opsporingslijst van politie zal plaatsen wegens betrokkenheid bij drugszaken. In vloeibaar vorm is er 18.663 gram, milliliter, in beslag genomen. Aan ecstasy-tabletten hebben we dan 4.603, hash 37.137,03 gram, marijuana 114.700,03 gram en aan kristal met 64,12 gram. Wat ik de samenleving, de pers ook wil meegeven, dat er met voortvarendheid wordt gewerkt en de narco staat helemaal als spel achter het zero-tolerantiebeleid en natuurlijk zullen wij in de ruimste zin des woords de drugscriminaliteit aanpakken. Bisschop zei ook dat de samenleving zal merken dat de narcotica brigade veel meer in beweging zal komen. Hij verduidelijkt dat er heel veel zaken bij het Openbaar Ministerie op de rol zijn gekomen. Het gaat om meer dan 61 dossiers aan zaken.